Ja, heerlijk hè. Wat mogen we nog meer verwachten met zo'n weer? Oh, echt wel. Het begint beter weer kunnen wensen. Vervelend hè, die zon. Ja, heel vervelend, maar wel fijn. Lekker warm. Ja, scheelt dat veel in de beleving van een optocht? Ja, zeker. Het scheelt heel veel. Ja, zeker. Ja. Vervelend hè? Nee, echt niet. Het is wel fris, maar het zonnetje schiet wel lekker dus. Fris? Nou, ik heb het best wel fris. Ik heb de handschoenen aan, maar ik vind het best wel fris. We maken het alleen maar mooier. Blauwe lucht, zonnetje, alle glitters. Hey, Stamboys! Ik vind het heerlijk in het zonnetje. Lekker. Laat maar gewoon. Daar een putje beer erbij. En dan kan een dag niet meer kapot. Dadelijk pas. Ja, ik heb nog niks gehad. Schaam u. Nee, helemaal niet. Ben je niet bang dat de sneeuw smelt? Nee, jongen. Ja, wel, eigenlijk wel. Het is gewoon wel prachtig weer vandaag, hè? Verdoor je nog? Ja, dat heb je meegenomen vanuit het zuiden, denk ik. Prachtig weer. Skiën erbij, après-ski. Mooie vrouwen, mooie mannen. Ja, dan heb je het toch, hè? En een pulsje nog. En een pilsje. Ja, Thijs staat erop, hè? Proost, hè?